voorzitter. Het zingen wel van maar laten. Ja, ja. Im dorp, dat kleine kaf, daar rollen de kerkers, erop en eraf. Kinder kloppen aan jede deur, had er ook jet voor het Sint-Maartensvuur. Met de zeers je het in er bonget im jaad. Wat voel is, wat er wind eraf gejaagd. Het wordt alles gebroekt, alt hout, struur en jede strook. Met een koord beneden bongen, dat is jet voor de jongen. Die kerken stand al paraat. Alles op de grote hoop wordt gelaat. Die kinderen gaan spas aan dat spel. Die grote kieken toe, jan stil. Denken eraan, wie ze als meisjes en jongen hingert Sint Maartens trokken en zongen. Zo is dat jedes jaar van nu. Oud en jong en op de dag zich freuen. Also jedes jaar van neuem. Oud en daar op de jong zich freuen. Wenn Sint Maartens kut met zijn paard door het dorp naar het Sint Maartensvuur jeet. Die kinger dan met de fakkel in de hand Sint Maartens aankijken, die uisjes blank. Je zongen wordt wat man kan, het juft in tuut on de weggeman. Dat was van Kate Tönnissen. Zo.